Liewe Westra gaat naar de Olympische Spelen deze zomer in Londen. 1, go! De hutfietser van de 10 is toch de bondscoach selecteerd voor de tijdrit en voor de wedstrijd op het dik. De 29-jarige Westra had tot nu toe een goed seizoen. Ze won er onder andere de Koninginnenrit in Parijs-Nice. De Frieslandbank had van de AVM een boete gekregen van €250.000. Nevens de autoriteit Financiële Markten had de bank net genoeg gezien naar de financiële positie van klanten bij het afsluiten van een overlijdingsverzekering voor een hypotheek. De zaak speelde al voor de oername terug de Rabobank. Pieter Huustra wordt de nieuwe trainer van voetbalclub De Graafschap. De oud-draagster wordt eerst voor een jaar ongesteld bij de club uit Doetinchem. Dit krekkeling degradeerd is uit de Eredivisie. De 44-jarige Huustra kreeg begin maart nog die bij FC Grains. De proef om zeegas waarom te brengen in de Waadzee is succesvol. Op alle drie proefvelden, onder andere bij Schiermonnikoog, groeit nog zeegas. Het plantje dat verdwenen is na de onlist van de Afsluitdijk moet de waterkwaliteit verbeteren. Joen en vannacht opklaringen, maar er komt op dichte mist. De temperatuur leidt om de 10 graden heen. Morgen een bruine loft en geregeld regn. Het wordt dan zo'n 16 graden.